Hey, psst. Oh, yo. Ik heb gewoon 50.000 subscribers. Iedereen die gesubscribed is en iedereen die naar Eten met Nick kijkt, awesome balls. Dat had ik nooit gedacht. Gewoon voor de lol begonnen. En moet je nou kijken, 50.000 subscribers. Holy shit. En speciaal voor jullie, komt er nu een lekker kookfilmpje. Thanks. Zondag kookdag. Gaan we koken. Het is weer tijd om je maagje te vullen met de overheerlijke dingen die ik ga maken. Te gek. Awesome. Eten met Nick. Misschien wel de beste kookshow van Nederland. Elke zondag is het gewoon even een momentje tussen ons. Sapies. Elke zondag 5 uur kijk jij weer naar mijn filmpje. En ik kijk zo nu naar jou. Een culinaire reis. Ik neem je mee naar... Ik neem je gewoon sapies. We gaan dit samen doen. Wij gaan mijn versie maken van de babi pangang. Babi betekent varken. Pangang betekent geroosterd. Dus geroosterde varken. Dit is babi. Dit is babi. Dit is mijn babi. En daar zit de zwoerd nog aan. Zwoerd is gewoon het vel wat erop zit. Dit is de zwoerd. Dat gaan we zo voorbereiden dat dit helemaal crispy wordt. Dit wordt crispy en dan snij je hem door en dan heb je spekkie in een mondje. Lekker. Mm. Daar doen we een zoetsuur sausje overheen als dit helemaal klaar is. En dan hebben we mijn versie van een babi pangang. Lekker man. Hoe wij het hier hebben met atjar aan de onderkant en dan het spek erop en dan de zoetzure saus. In Nederland en België is dat heel gewoon. En eigenlijk doen ze dat in de rest van het land. In de rest van de wereld doen ze dat niet. Nee. Zo, je zet een pan water op. Je gooit je stukje spek. Gooi je in de water. Gember. Pot slaan. Citroengras. Achterkant van een mes. En dan ga je ze een beetje kneuzen. Oh, peperkorrels. Ongeveer zoveel. Ga je met je mes erop. Klein beetje kneuzen. Dan zet je het vuur aan. Citroengras. Je kneust de gember. Heb hier al je peperkorrels. En die flik je er ook in. Dit moet je ongeveer 20 minuutjes gaar koken. Heb je 20 minuutjes gekookt, haal het eruit. Laat je het heel even afkoelen. Als de buikspek straks klaar is met koken, dan laat hem afkoelen. Snij hem een klein beetje open. En dan gaan we er een marinade in doen. En die marinade gaan we nu maken. 1, 2, 3, 4, 5. 1 knoflook. 1 goede theelepel 5 spices. 1 eetlepel rijstewijn. 2 eetlepel sojasaus. 1, 2, 1 theelepel zout, 2 eetlepels suiker. Oh, ik krijg de tering. 1, 2. Dat halen we straks allemaal eruit en dat smeren we. Dan gaan we onze porky pork gaan we helemaal zachtjes insmeren ermee. En je pakt het beet en je gaat Ons vlees staat nog steeds op, marinade is klaar. Wat gaan we erbij maken? Zoetzuur sausje. 1 ui. Insnijden. Knoflookje fijn hakken. Gember. Super kut om schoon te maken. Gebruik bij het schoonmaken van gember een lepel. Pak je een beet en dan ga je daar langs. Kijk dan. Kijk dan. Oh shit. Leef nog. Schoon met een lepel. What the fuck. En die ga je raspen. Pak je even alles beet en dan pleur je het in de pan. Godverdomme hygiënes, jongens. Ik heb gewoon een handschoentje aan. Bij Eten met Nick gebruiken we natuurlijk alleen maar de beste ingrediënten van de hoogste plank. Dit vlees is lievervarken. En lievervarken komt uit Limburg. Misschien wel de beste varkenssoort die wij in Nederland hebben en verkopen. Daarmee wil ik zeggen dat als je vlees haalt, haal het alsjeblieft bij een slager die de fuck weet wat hij doet. Haal geen kiloknallers. Geef wat meer geld uit aan een goed stukje vlees. Want dat proef je echt. Ik heb een vaste slager. Jazeker. Stel slagerij. Dat klinkt echt een beetje als een kutreclame. Zou ik reclame voor maken? Fuck it. Ik ga gewoon reclame maken voor mijn homeboy. Slagerij Engelbert.
Nick. Homie, what's up? Peace out, ja toch? Je weet het zelf. Dat is mijn slager. Alles goed? Ga naar een slager. Ons vlees is klaar, heeft ongeveer een half uurtje erin gezeten. Dit stukje vlees gaat even afkoelen. Uien, gember en knoflook. Gooi je even een scheutje olie in zo. 1 sterrenijs. Ongeveer een halve theelepel komijnpoeder. 70 gram suiker. 200 gram tomatenpuree. En een beetje ontzuren. Dus 1 eetlepel sambal erbij. 100 ml azijn bij. Doe er nog maar 30 gram suiker bij ongeveer. Zo. 300 ml water gooi je erbij. En we beginnen met 300 ml. En dan kijken we hoe dik die ongeveer wordt. Doe nog een klein beetje water erbij. Ongeveer 500 ml water. En als de saus kookt gaan we hem een klein beetje binden. We doen 1 eetlepel maizena met 2 eetlepels water. En wat is maizena nou? Maizena is maiszetmeel. Dus het zorgt ervoor dat onze saus gaat binden. Die doe je er heel klein beetje bij. En dan wordt dit dikker. Kijk. Oeh. De perfecte saus. Klein beetje zo. Het recept dat ik nu heb gebruikt heb je een beetje een basis babi panna saus. Alle smaken zitten erin. Maar het is koken. En koken is net als leven. Koken is gevoel. En koken moet je met smaak en gevoel. Maar heb je nou zelf zoiets van, hij is te vlak. Pleur er wat suiker bij. Zo. Doe je een klein snufje zout er nog bij. Babi panna saus. Af. Het stukje buikspek is helemaal afgekoeld. We moeten in het vel moeten we iets van duizenden dingetjes prikken. Dan komen er kleine openingetjes waar het vet doorheen kan komen. En dat vet gaat ervoor zorgen dat dit crispy wordt. Tandenstokers. Tape. Op. Plakbandje. Huppatee. We blijven wikkelen. Dan hebben we onze eigen priktoets gemaakt. Nu kunnen we in het vel van de varken prikken. En dan doe je... Merk ik dat? Prik je allemaal kleine gaatjes in het vel. Auw, ik krijg de tyfus. Je moet niet veel te diep, gewoon een klein beetje. Je ziet er ook allemaal vocht uitkomen. En dan ga je hem een beetje droog deppen, kijk. Pak hem nou beet en we gaan hem nu verdelen. En dan niet helemaal doorsnijden, maar tot aan de huid. Hou nog ruimte over. Ga je 2 centimeter verder, pak je weer een stukje beet, snij je door. Nog een stukje, doorsnijden. Dus je pakt je marinade. Gewoon met je klauwen, kijk. En die doe je er een beetje tussen zo. Gewoon lekker je vingertje erin steken. Smeer het maar helemaal omheen. Dan leg je hem weer terug op zijn kant. Pak je een stukje keukenpapier. En dan maak je hem weer een klein beetje droog. Dat hij niet meer vochtig is. Dan pak je een stuk spek. Die leg je op het podium. Wat ga je doen? Je gaat er omheen vouwen. En dan heb je een bakje gemaakt voor je spek. Zorg dat hij goed droog is. Hier gaan we straks een laag zeezout opdoen met bakpoeder en azijn. En dat zorgt er eigenlijk voor dat de laag die eronder zit wat krokanter wordt. Het zout onttrekt het vocht eruit. Azijn en de bakpoeder gaan het krokant een beetje droger maken. Je gooit gewoon wat zeezout erin. Dan moet net genoeg zijn om dat te bedekken. Heb je hier 1 zakje baksoda. Pleur er ook bij. Dat gaan we even mengen met elkaar. Gaan we de bovenkant een klein beetje schoonmaken met azijn. Zorg dat die bovenkant gewoon goed schoon is. En dit gooien we overheen. Kijk, goede laag zout eroverheen. Je hebt je oven voorverwarmd op 175, 180 graden en je gaat nu het stukje buikspek, ga je nu een half uurtje in je oven zetten. Gaat ie? Na een half uurtje halen we het eruit, halen we de zoutlaag eraf, zetten we de oven op zijn allerhoogst, 230 volgens mij, misschien met de grillstand aan en dan als het goed is, gaat die poeven en dan wordt die wat krokanter. A few moments later. Zorg er wel voor dat de oven voorverwarmd blijft. Op 230 of 240 graden. Die van mij gaat maar tot 230. Ik heb een kut oven. En dan ga je even alles even een beetje eraf halen. Een paar keer prikken. Een beetje droog dippen. Bam! Even een half uurtje cremeren in de oven. Meanwhile. Het wordt een beetje bubbly. Kijk, er komen al kleine bubbeltjes op. Je ziet het godverdomme helemaal niet goed. De gaatjes die wij geprikt hebben met dit dingetje. Kijk zo. Daar zie ik dus vet uitkomen. En vocht. En dat verdampt of dat gaat bakken. En dan krijg je kleine bubbeltjes. Het vet gaat dan bubbelen. En dat gaan we nu gewoon doen.
Eventually. Ik heb echt een onwijze kutoven. Ik heb echt een onwijze bagger. Ik heb echt een baggerding. Dus de tijden die kloppen niet helemaal. Ik heb hem 40 minuutjes erin gedaan. Op 230 graden. Ik denk dat als je thuis zit op 240 graden, dat je wel een half uurtje moet aanhouden. Maar zorg ervoor dat je ook nog de laatste 10 minuten... Gooi even de grillstand aan. Dat is het element wat boven zit, wat hitte van boven afkomt. En dan wordt het nog ietsjes crispier. One eternity later. En nu komt de test. Oh, hoor die crispiness. We laten hem even 10 minuutjes met rust. Later. We hebben natuurlijk die hele mooie inkepingen gemaakt aan de onderkant. Kijk, hier zo. Oh, hoor hoe crunchy deze motherfucker is. Ho, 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 ho. Babi Bangang sausje. En die gooien we er een klein beetje overheen. Kijk dan. Babi Bangang. Dit is echt insane. Dit is echt misschien wel het beste wat ik gemaakt heb. Holy shit. Hoor. Mmm. The fuck. Oh my god. Buikspek is super mals. Alle vetlagen zijn goed door het vlees heen getrokken. Super sappig. Porkskin. Niet taai. Heel veel smaak zit erin. Godverdomme. Het sausje heeft precies de goede verhouding tussen zoet en zuur. Oh, dit wat ik nu heb, een orgasme in je mondje, een orgasme in je hoofdje. Dat kan je thuis ook gewoon hebben. Neem een hapje van de buikspek, neem een hapje van de porkskin. Als je dan op dat moment doodgaat, maakt niks meer uit. Als je op dat moment doodgaat, is het gewoon het beste einde ever. Lekker man.